Zalig niet, hoor. Een paard rijden, dat is niet goedkoop. De zaal heb ik al mee. De zweep, die moet ik al lenen van de buurvrouw. Alleen overdag. Maar ja, die hadden nog geen paard. Maar ik had er bijna in gehad. Want ik kwam op vakantie een Engelse meid tegen. Annie. Zwarte haar en de pony en de perenstaart. Black Beauty. Where do you live, zei ze. Ik zeg, ik kom van Horst. Een horse, zei ze. I have a horse. Ik denk, Jeerke, dat is het. Ik zeg, will you marry me? En ze weigerde niet. Maar uw peert wel. Want dat kreeg last van nachtmerries. Ik met Annie zonder het horse op horse aan. Heb ik Annie hier in Nederland eerst rechts leren rijden. Met een aanhangwagen karken. Maar dat viel tegen. Want les belde ze mij op en toen zei ze, Jeerken, ik heb brokken gemaakt. Ik zeg, dat is fijn, maar we hebben nog geen paard voor dat te voeren. Maar dezelfde dag ga je al een netje jeep. Hoe kom je er aan, zit Annie? Ik zeg, een mechter van de Ruiterclub, die vroeg of ik met u wil gaan rijden. In uw netje jeep. Zeg, ineens zet ze dat ding in de vierwielaandrijving. Reed de bus in, stapt uit, trekt zich goed, geeft een Eva's kostuum voor me staan. En toen zei ze, Jeerke, pak maar wat je hebben wilt. Ik zeg, en toen heb ik de jeep gepakt. Heel goed gedaan, jong, zit, want die rielaarzen had je toch niet gepassen. Zo verzoek op paardenmarktplaats.nl te koop, zwarte schimmel. Op vinkenslag. Ik erin. Ik bekijk dat paard. Ik zeg tegen een handelaar, dan is er hier nieuwe blind. Nee, zegt hij, het is uit, maar met die genoeg. Ik zeg, dat kan ook niks schillen wat je op een heenweg niet zuid je op een terugweg. Aan het gebit te zien heette dat paard Ankie. Nee, ze heette Joran. Joran? Ja, zegt hij, die springt over een sloot van hier tot Aruba. En ik heb goed met hem kunnen handelen. En ik word hem te sluim af. Want ik zeg tegen hem, ik zeg, niet mij voor de helft van de prijs. Zeg maar ja of nee. Dat is goed, zegt hij. Ik zeg, wat moet die kosten? Toen Annie Joran zoog, zei ze, Jeerke, je hebt nog nooit op een echt paard gezeten. Ik zeg, paardrijden is hetzelfde als leren fietsen. Nou, zei ze, ik heb wel nog nooit geen paard gezien met wieltjes. Ik zeg, en waarom heb je dan 2 nachtkastjes neven het bed? Eerst nog een rijbox gehaald. Oh, die verkoopster, dat was een leuke meid en mooi megge. En hij die me een haverzak gegeven, hij hem nog aangetrokken. En rijbox aangetrokken. Toen zei die meid, die zit veel te strak. Ja, ik zeg, nou, nog wel. Voor de blinddoeg ben ik met Joran op bedevaart gegaan naar Lourdes. En je gelooft het niet. Trouwens, het is ook gelogen. Toen uit het water kwam, niet meer blind aan de linkeroog, maar aan het rechter. Heb ik nog een keer van achter terug door het water laten gaan. En toen scheet hij met de ganse bak vol. Toen waren gans Lourdes genezen. Toen ik thuis kwam, heb ik me mij over opgegeven voor een schriftelijke cursus. Hoe leer ik paardrijden?
van de LOI, leien, opzadelen, inrijden. In dat pakket zo het één, een cassettebandje en een opblaasbaar peert van de Pabo. Aan het cassettebandje te huren waren er een Belg. Gij moet het paard opblazen aan het ventieletje en doorblazen tot het paard helemaal opgestijfd staat. Nou, ik blosde met een ongeluk. Ik kreeg gewoon medelijden met die jongens die een opblaaspop hebben. Toen ik dat paard helemaal opgeblazen had, ik het ruiterpak aan en het paard op. En ik zei, je, maar hij ging niet. Nou, ik geef hem de sporen en bzzz. 3 keer langs de koekoeksklok. Ik kostte net de wintertijd naar Pasen. Maar onder de keukentafel, daar viel hij neer. Toen hij het paard de piep leeg. Maar ik slaagde toch na 111 rijlessen. Mee opgegeven bij de landelijke ruitersportvereniging De Waterzak. Mijn eerste rijinstructeur, dat was een over het paard getilde Duitser. Uit München. Sebastian Schweinsteiger. Bij ons in Horst zou ze zeggen, werkensbeklummer. Afstijgen, zei hij. Nou, ik kroop op het paard en ik loog er nog eronder als dat ik erop zat. Want ik zeg dagster nog tegen de dokter, ik zeg, ik ben onder het paard gekomen. Ik zeg, nou heb ik een dikke knie. Oh, zei hij, dat is nog niks. Mijn dochter, zei hij, die is les onder een ruiter gekomen. En die heeft nou een dikke vinger, zei hij. De tweede rijles word ik al gehuldigd, want ik viel voor de 25ste keer van het paard. En ik zoot er nog niet goed wel op. Toen riep Schweinsteiger, draf, draf. Ik denk, ik laat hem toch wel niet aanvallen. En ik had de voet nog niet in de stijgbeugels. En schijnbaar had Joran, de Duitser, wel begrepen. En die begon te rennen. En ik op de zaal gevoeperd. Ik huurde een klokkenspel rammelen. En het wordt nog erger toen ik aan dat mech gedacht die met die Reeboks verkocht had. Ja, les zit Schweinsteiger, Jerke zit, ik heb hem opgegeven voor het 52e Grand Prix Concours Piek en Oken. En zorg dat Joran zit die schoon gewassen is. Gelukkig heb ik de badkamer onder. Een fijn afgedruigd. De pony geknipt. Raakte Joran nog opgewonden. Doordat je zo opgewonden raakte, kwam je spontaan aan het zwaffelen. We houden de bul uit de keiersboom. Hem achter in de jeep gezeten en weer naar Oken. Toen zei Annie nacht, waarom reden er munt door de tunnel? Ik zeg, ik ben al gek. Ik zeg, de voor de tunnel hangt in een rood-wit geblokte balk. Ik zeg, en die leed op 4,10 meter. Toen we aan de grens kwamen controle. Joran nog lekker achterin te slopen. Want toen zei hij van de douane, wat hast u hinter een auto? Ik zeg, een luipaard. Toen ik door een Oken word aangekondigd, toen dacht ik nog, Jeerke, hier ga ik iets vandaag maken. Maar schijnbaar heb ik door de zenuwen Joran het lepke voor het verkeerde oor gedaan. Van de 14 hindernissen leed er maar 1 staan. En het was ook nog omdat Joran eronder doorrende en ik erover sprong. De 3 sprong gooide mij niet de cover in. Want Schweinsteiger die riep, nou goed zo Jerke, goed zo, maar de volgende keer moet het paard wel meenemen. Hindernis 7, de waterbak. Ik dacht, oei. Als dat maar niet hetzelfde hier als in Lourdes. En dronk hij mij niet een keer leeg. De moor liep hij mij dwars doorheen. En toen word ik de weg kwijt. Ik denk, dan vroeg ik het.
Ik zeg tegen zijn jurylid, ik zeg, wat moet ik aanhouden? Hij kijkt me aan en toen zei hij, haal alsjeblieft die Reeboks aan, zei hij. En Zwijnsteiger maar roepen, doorrijden, Jerke, doorrijden, want je moet ook nog tegen de klok rijden. Ja, ik denk van, hoe werkwiezer. Ik roep net op de knieën uit de waterbak en daar zou ik de klok hangen. Ik vlieg op Joran en wie op die klok aan. Hong die ook nog boeten het parcours. Dus wie over de trap door de tribune. Kwam die ook nog aan het schavelen. Ik viel in de prijzen. Nou, en ik hou met de kop tegen die klok aan. Toen zei hij van de jury, te laat. Ik zeg, dat ken, want ik had het zwipje al lang terug moeten brengen naar de buurvrouw. Ja, mensen, Jerke heeft wat met peert. Anderen hebben wat met vrouwen. Ze zien allebei de moeite waard, maar met een peert, daar kunnen niet mee trouwen. Maar wat is nou mijn geluk? Mijn peert, dat weigert niet zo duk. Vastenavond, samen.